Ze denkt hier voor 500 euro te krijgen. Alles iets, Marie. Wat betekent dat? Jij bent het? Je laat er tenminste ook geen gras overgroeien. Je bent al helemaal uitgekleed. Meneer heeft niet veel tijd, zeker? Je moet niet over iets anders beginnen. Jij kletste mij op de achterste. Hij is zo jaloers als een kat, hè? Zeg eens, wat heb je? Oh, maar kijk. Pakje, bloemen, champagne. En wat voor muziek wenst madame? Een zwoel nummertje? Of heb je anders liever een stevig rock and roll nummer om het tempo wat op te voeren? Nog andere mensen? Jean, heb jij gedronken? Had ik kunnen doen. En met reden. Een leuke boel, dat is het. En nog wel in mijn eigen huis. Dat is het toch niet. Ik doe alle moeite van de wereld om me naar mij te Ja, natuurlijk. Eens je weer begonnen bent, moet je ermee doorgaan. Een rare manier om iemand te ontvangen die van plan was met jou de tijd door te brengen en dan nog te poseren voor jou. Nee, en die rendezvous? Welk rendezvous? Ja, heb jij die rendezvous om 3 uur? Waar? Hier, oh. Verdomme, het was niet met jou. Dat was niet met mij. Ik had aan alles gedacht, palen hier aan. Waar aan? Een muts. En die bloemen en die champagne. Wat is dat Maar allemaal? kijk nu toch eens, dat is fantastisch. Champagne en bloemen en een pakje. Oh, dankjewel, schat. Ja, zie je, ik dacht dat het maandag was en dat wij samen de dag zouden doorbrengen. Je dacht dat het maandag was? Ben je nou helemaal... Nee, vergis je, dus menselijk. En ik heb het eigenlijk ook wel liever zo. Maar nu moet je verder doen, anders ben je te laat. En dan moet je zeggen dat ik vandaag niet moet gaan werken. Ja, je moet niet werken. Je doet al lang ook lekker vandaag. Wat heb jij? Toestand, wat een toestand. Had ik het geweten was het niet gekomen. Stel je voor dat meneer